De allerlaatste resultaten van het cyanideonderzoek in Brokopondo zullen heel gauw worden gedeeld met de samenleving, zei minister Marciano Dassai van Ruimtelijke Ordening en Milieu vandaag aan journalisten voor aanvang van de Raad van Ministers. De bewindsman zegt andermaal dat het water in het gebied dat door de Surinaamse waterleidingmaatschappij wordt onttrokken helemaal veilig is. De bewindsman zegt ook de geluiden te horen dat er nog twijfels zijn bij de lokale bevolking. Nou, nadat we hebben bekendgemaakt dat we een positief resultaat hebben gehad van cyanide, heb ik ook niet lang daarna aangegeven dat de resultaten zijn genomen uit de mijnen. Toch? En dat is vandaar die hoge resultaat. En er is nog mijnbouw gaande daar. En we hebben ook gezegd in het DNA dat we rondom de gebieden assessments doen. We hebben afgelopen week weer resultaten genomen rondom de gebieden waar er wordt gemijnd, want er is nog steeds mijnbouw, kleinschalige. En die resultaten hebben we binnenkort en dan gaan we weer bekendmaken wat de resultaten zullen zijn. Als er indicatie is van cyanide of kwik, maken we dat bekend. En tot nu toe is het dat er geen cyanide voorkomt. De minister stelt dat er geen onderzoek is gedaan naar grondwater. Ook is er geen calciumoxide in het water gevonden. Wel is uit onderzoek gebleken dat het daadwerkelijk gaat om calciumoxide dat nabij het stuwmeer was opgeslagen, zegt Dassai. En dat is veilig getransporteerd onder begeleiding van NCCR naar een veilige plek in een loods. Maar voor wat betreft de eigenaar, wie dat is iets van een Juspol. Ik wacht nog resultaten af van Juspol. Ik heb nog geen informatie van Juspol. Dassai geeft aan dat er nu trainingen gaande zijn om kleinschalige mijnbouwers te leren hoe zij volgens de juiste standaarden en richtlijnen kunnen mijnen. De trainingen zijn een initiatief van het ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen en NIMOS.